Searching for files. Laten we aannemen dat u onlangs een paar foto's gedownload heeft die zijn verbonden aan een e-mailbericht. Maar nu bent u niet meer zeker waar deze bestanden op uw computer staan. Als u moeite heeft met het vinden van een bestand, kunt u altijd zoeken. Klik op de startknop. Typ de naam in van het bestand of de zoekwoorden. De zoekresultaten verschijnen. Klik gewoon op een bestand of folder om deze te openen. In Windows 8 klikt u op de startknop om naar het startscherm te gaan. U kunt vervolgens beginnen te typen om te zoeken naar een bestand. De zoekresultaten verschijnen aan de rechterkant van het scherm. Klik gewoon op een bestand of map om deze te openen. Als u nog steeds problemen hebt met het vinden van het bestand dat u nodig hebt, krijgt u enkele extra tips. Probeer verschillende zoektermen. Als u gebruik maakt van de zoekfunctie, probeer verschillende termen te gebruiken tijdens het zoeken. Bijvoorbeeld, als u op zoek bent naar een bepaalde Microsoft Word document, probeer te zoeken naar verschillende bestandsnamen die u zou kunnen hebben gebruikt bij het opslaan van het document. Open de laatst gebruikte applicatie om het bestand te bewerken. Open de laatst gebruikte applicatie. Als u weet dat u een bepaalde applicatie gebruikt om een bestand te bewerken, open de applicatie en selecteer File, daarna Recent. Het bestand kan worden weergegeven in de lijst met recent bewerkte bestanden. Verplaats en hernoem het bestand na het vinden ervan. Nadat u het bestand hebt gevonden, kunt u het verplaatsen naar een andere folder, zodat u het gemakkelijker kunt vinden in de toekomst. Bijvoorbeeld, als het bestand een foto is, zou het verplaatst kunnen worden naar de Pictures folder. U kunt het ook een bestandsnaam geven die gemakkelijk te onthouden is.